dus wat weegt deze nacht? Zend toch uw eigen. Geef ons de vrede toch weer. Waar dan straalt de ziet haar gezicht, er straalt een dankjewel. En nu ben ik echt toegekomen aan mijn laatste liedje voor vanavond. En dan kunnen jullie ook weer heel fijn verder gaan. Ik wens jullie allemaal een gezegende avond. En ik hoop dat u zo af en toe nog een keer terugdenkt aan mij. En misschien komen we elkaar nog wel eens ooit tegen ergens. Hè. En ik wens jullie ook alvast prettige kerstdagen. Een heel fijn en gelukkig nieuwjaar. En ik heb toch een klein cadeautje meegebracht voor u. Als jullie gezond blijven allemaal in 2012... dan wil ik allemaal jullie doktersrekening betalen. Dat is toch al iets, hè? Ja, hè? Ik zou nog een fantastisch applaus willen vragen, lieve mensen. Want ik kende hem helemaal niet. Maar nu ken ik hem en ik zal hem echt nooit vergeten. En ik hoop... Ik zou hem willen inpakken en meepakken naar België... om iedere dag mijn geluid te doen. Het is gewoon fantastisch. Ik zing over een engel, maar vanavond is hij mijn en engel. Vast en zeker, want hij doet zo fantastisch het geluid. Onze Patrick. Merci, hè. Super. Heel tof. Heel fijn. We gaan elkaar nog zien. Beloof ik je. Absoluut. Ik sluit af en dat mocht ik doen met een oeroud kerstliedje. Dat mag, hè. Nu heb ik wel ondertussen begrepen. Het is Stille Nacht, maar Stille Nacht heeft twee versies. We hebben de Belgische versie en we hebben de Nederlandse versie. Allee, ja, zo is het wel. Echt waar. Ik heb de Belgische meegebracht, sorry. Maar het is Stille Nacht. U weet wel over wat ik het heb. Dus voor jullie allemaal voor uw kerstmis. Mijn kerstlied. Stille Nacht. Heilige Nacht. Stille Nacht, Heilige Nacht, alles laat eenzaam wacht.
Dank je wel. Zie je, Patrick. Super. Luc, ontzettend bedankt dat je de moeite hebt genomen om vanavond hier naartoe te zijn. Kom, kom. Ja. Ik heb niet te veel gezegd, hè, jongens. Nee, hè? Echt niet, hè? Ik denk dat ze ondertussen al een klein beetje horend dol van mij geworden zijn. Hey, over deze avond. Dus, dat kom ik ook nog ontdekt, hè? Ja, ook dat nog, ja. Ontzettend bedankt. En ik hoop dat je ooit nog een keer de tijd mag nemen om nog een keertje terug te komen, Luc. Ja, en... Ach... En natuurlijk, Patrick, jij ook ontzettend bedankt. Want het was heel kort dag, vanaf vrijdag. Ach, ach, en ik dacht vandaag, maar, ah, dat alles maar goed komt, dat alles maar goed komt. En super, dank je wel. Graag gedaan. Ja, heel graag tot de volgende keer. En ook jullie fijne dagen natuurlijk. Hè.